Ik vind het natuurlijk heel erg leuk dat ze gekomen zijn. Ook heel erg belangrijk voor onze stad en zowel als voor Aruba. Het blijkt dus dat wij heel veel gemeen hebben met Aruba. Wij zijn dus ook meer een Caribbean-stad in Amerika. En in die zin zijn we door bepaalde ontwikkelingen heen gegaan. Als u dus ziet, de French Quarter, waar u vlakbij zit nu, dat was vroeger een gedeelte van de stad wat helemaal, zoals het Engels, run down noemen. Het was verwaarloosd. En ze was zelf tot het punt dat ze het helemaal af wilde breken. En toen zijn bepaalde mensen daar tegen in opstand gekomen. En op het ogenblik is dat het gedeelte van de stad waar de hoogste huurprijzen en koopprijzen gevraagd worden. Dus het is iets dat leeft hier en dat we gedaan hebben hier. We hebben ook andere buurten in New Orleans die dus helemaal opgekomen zijn. Gentrified, is dat een woord dat ze kennen in Nederland? Die dus van eigenlijk verwaarloosde gebieden waar dus industriële maatschappijen zaten, die zijn weggegaan. En wat doe je dan met zo'n stuk gedeelte van de stad? En we hebben dus bepaalde heel erg succesrijke gebieden hier. Anders zijn we nog aan het werk en anders zijn ze een beetje tussenin. Dus ik denk dat het toch wel belangrijk is voor de mensen in Aruba om dat te zien. Dat het dus een proces is, dat kan een beetje lang duren. Maar als het eenmaal gaande is, dan gaat het zo'n beetje als een sneeuwbal. Dan werkt het heel erg vlug door. Wel, wij wonen hier sinds 1972. En mijn man is van baan veranderd en die is pottenbakker geworden. En die heeft dus een pottenbakkerszaak gaan beginnen in een straat waar de minister morgen naartoe gaat kijken. Die heet Magazine Street, the Street of Dreams. En toen hij er was, toen was het nog maar pas in het begin, 1983. En hij was een van de eerste artiesten die daar kwamen, die daar kwam op die straat. Nu zijn er 5 pottenbakkers, er zijn een heleboel schilders, er zijn upscale modezaken, meubelzaken, heel veel restaurants. En de straat is beschreven in alle gidsen tot New Orleans. En de rents, noem je dat, de huurprijzen zijn dan heel erg omhoog gegaan.